Goedemorgen. Het is nog vroeg, maar we maken nu eens klaar voor de eerste skidag. Aan wat Amme er zijn en zag. Net als op de weg, hij ook op de piste als sociale varkens. En als je dan wordt oversneden en de controle verliest, ja, dan zit een ongeluk in een klein hoekje. Als ze hun platten ook een neuten, leg hek in de kreukels. Maar ja, opgeven is er natuurlijk niet bij. Het is net of ik die rem zo... Ja goed, misschien aanrijden broken, dat zou kunnen, ik weet het ook niet. Wat denk je van dokter Staal? Ik ga er een foto van maken van even. Oh, Wil hem het zien? nou Johan? En er zitten altijd dingetjes tussen je megatoren zo. Hij duwt ze langs elkaar nee. Je eerste trauma, hè? Ja, dank. Toch maar even naar die Oostenrijkse dokter. Na 1,5 uur wachten tussen de lam en de kreupel, maar hek achter het röntgenapparaat. En jawel hoor, 2 gebroken rubbertjes. Dat valt tegen. Voor je handje is het kien klaar. En dat neer nog geen 2 uur op de piste. Dat betekent natuurlijk dat de anderen uw werk mee krijgen en moeten gaan filmen. Maar ja, alles voor de kikkers, hè. We genieten nog wat van het zonnetje en dan is het tijd om wat te gaan eten. En ook niet gebroken rubben mooi eten tenslotte. Die sparen het zat. Geen stukjes. Oh ja, hier. Maar ook spaarreps. Nee, een mooie zonnige dag. Het zonnetje achter de bergen. En wordt het toch niet eens koud, niet min 2. Terug de jassen aan. Na het eten doen we nog even een spelletje. En dan is het weer badetijd.